Zo wie het altijd. En ook je het zo. Het nieuwe pin met het betalen veiliger maatje. Omdat de chip dreigend te kopiëren is, dus de magneetstrip. Maar nu is er dus een nieuw gevaar. Alsjeblieft. En de pas niet vergeten? Oh ja. Bij de Frieslandbank is het aantal verlende passen zonder de invoering van het nieuwe pin met 30% aan. Nou, je bent natuurlijk gewend dat als je pint je pas vast blijft houden en je hem door de magneetgleuf haalt en je hem dan gelijk weer in je portemonnee kan steken. Bij het nieuwe pinnen steek je de pas in de chipkniplezer en blijft de pas tijdens de transactie in het apparaat zitten. Nou, dan kan het zomaar gebeuren dat je dan ondertussen bezig bent met je tas inpakken of wat dan ook. Dat je vergeet die pas weer uit het automaat te halen. Bij deze supermerk in de Ljouwerwijk Zuiderborn, dat zo'n 70% van de klanten pint, hebben ze staan gewoon al een hele sammeling van vergeten pinpassen. Tientallen. Ja, het is net misselijk. Nee. En wat gebeurt er met die kaarten? Nou, wij bellen de bank voor dadelijk op dat ze me laten blokkeren. En dan hadden meestal nog een paar dagen tijd om zelf te bellen. En mocht het net zo wezen, dan knippen we het was erop en dan wordt het vernietigen. Hoe ken je toch dat de meesten me veerden? Ja, automatisme. Hè? En het automatisme, het automatisme moet er even insluiten worden. En dan, ja, maar hier is het hele hoofd, denk ik. Viert jou de pas Wallace met het nieuwe pen? Zeker niet. Nee. Nog nooit gebeurd? Nee, daar ben ik heel zuinig op. Ja. Nee, dat gebeurt mij niet. Oh nee, die viert ik net. Nee. Nee, maar het nieuwe pen? Nee, valt wel mooi hè? Nee. We hebben hele goede afspraken gemaakt met winkeliers. Die bewaren in ieder geval 48 uur de pas als die in het apparaat is achtergebleven. Daarna knippen ze hem door en sturen ze hem terug naar de bank. Vooral ook niet vergeten om de pas te laten blokkeren. Want als je hem niet meer snel terug kan vinden, is dat toch echt ook heel belangrijk. Van 2012 kan er alleen nog op de nieuwe manier pint worden.